snel zien wanneer dat zij water nodig heeft. Want als zij water nodig heeft, dan zijn de blaadjes zo heel slap, heel dun. En bij deze plant kan je dat eigenlijk makkelijk zien. Ik weet het niet zo goed van het potje. Het is een blauw potje, maar ik vind het eigenlijk niet zo mooi of zo. Misschien nog eens kijken voor een ander potje. Trouwens, er is momenteel superveel wind. En moest je iets daarvan horen, sorry, maar ik hoop dat het een leuk achtergrondgeluid is. Maar er is echt vrij veel wind, echt zo slecht weer eigenlijk. Ja, Belgisch weer, zoals we zeggen. Oké, dus dit was het eerste plantje die ik wou tonen. En dan een ander plantje. Deze. Kijk, een schattig plantje. Eentje van de Peperomia familie. En hij heeft zo van die lichte blaadjes, zoals je ziet. Zo licht groen. En zo een heel fijn rood randje, zie ik. Alright, en nu eens een stekje tonen. 2 stekjes, dezelfde stekjes. Maar ja, ik moet zeggen, er is iets zo dat ik heel raar vind. En misschien weet een van jullie het. Maar dus, dit zijn stekjes van de pannenkoekplant. Of ja, het zijn pannenkoekplantjes. En ik had ja, stekjes genomen van de moederplant een tijdje terug. En ze doen het supergoed. Hierin zaten 2 stekjes. Zoals je ziet. Deze. En deze hier. Ze zijn heel goed aan het groeien. Hebben een mooi kleurtje. Maar kijk, het is mij een beetje een raadsel. Dat dit is ook een stekje van de moederplant. En kijk naar het kleur. Ik snap het niet. Dit is zo donkergroen. En dit is, ja, lichter groen. Ik hoop dat je het kan zien, het verschil. Maar kijk, dus bij deze zijn de blaadjes zo precies allemaal donkergroen. En ik snap het niet goed, want er is toch wel een serieus verschil. En ja, de kleur van de bladeren van de moederplant zijn zoals deze stekjes. Maar deze zijn zo donker. Dus moest iemand van jullie het weten, laat maar weten, want ja, de bladeren zien er ook heel goed uit, maar het is dus gewoon ja, een beetje donkerder van kleur.
En mijn haar zit er al tussen, zie ik. Kijk, de moederplant. Hij ziet er heel goed uit, vind ik. Ik vind dat hij mooi aan het groeien is. En ja, ik ben er heel blij mee met hoe dat hij eruit ziet. En dat hij goed zijn best aan het doen is om te groeien. En hij heeft terug nieuwe stekjes. Ik weet niet of je het goed kan zien. Maar er zitten daar een aantal stekjes. Een 3, 4-tal, denk ik. Maar dus ja, kijk het kleur. Het is toch een stuk donkerder. Maar oké, ja. Dus bij de moederplant had ik gezien dat er een aantal verkleurde blaadjes zijn en die zal ik eraf doen. Alright. En die heeft ook water nodig, zie ik. Oké, die geef ik straks water. Dus een aantal van de onderste bladeren zal ik eraf doen. Ziezo. Drie blaadjes afgesneden. En een wietje. Moest je een pannenkoekenplant in huis hebben. Zie je zo op de achterkant van het blad. En ik zal het eens tonen. Ik hoop dat je het kan zien. Zie je zo allemaal zo van die kleine, soort van haartjes, zo kleine stipjes. En dit zijn eigenlijk een soort van mondjes van het blad. En soms zie je bij een aantal bladeren dat er daar zo van die witte bolletjes zitten op die blaadjes. En ja, dat is eigenlijk niks ergs of zo voor de plant. Maar die witte bolletjes zijn eigenlijk kalk dat de plant uitzaait. En dat is als je kraantjes water geeft, zit er vaak kalk in het water. En de plant gaat het dan eigenlijk uitscheiden via de mondjes, om het zo te zeggen, op de achterkant van het blad. En dat zijn dus die witte harde bolletjes die je ziet. En je kan het redelijk afwrijven, maar dat hoeft eigenlijk niet. Dus voilà, klein beetje. Alright. Next is een volgend stekje. En die doet het ook super goed. Kijk. De mooie graslelie is ook super goed aan het groeien. Ik vind dat hij er heel mooi uitziet. En ook zattig in het potje, vind ik. Dus dit is een graslelie.
Als je zo'n raslilie in huis hebt en je hebt zo'n grote, dan is de kans heel groot dat hij stekjes zal hebben. Heel veel stekjes. En het is belangrijk dat je de stekjes niet te lang laat zitten. Zeker als het er heel veel zijn, want dat vraagt veel energie van de plant. Dus als je er veel hebt zitten, dan zou ik zeggen, knip ze af en stop ze in pottenrot. Oké. En dit is een enorm luchtzuiverende plant, de graslelie. Heel gemakkelijk te onderhouden, echt als je op zoek bent naar een makkelijke plant. Graslelie, it is. Alright. Dus next. Een aantal andere leden uit de Peperomia familie. Deze de schelpadplant. En deze is eigenlijk ook wel heel makkelijk om te stekken. Een hangplant is dit. Hele kleine blaadjes. En de blaadjes hebben de vorm van het schild van de schildpad. Een ander lid van de familie is deze. En hij heeft zo de achterkant. Zijn zo rood van kleur, zoals je ziet. En ik heb er hier 2 van. Deze en deze. En ik zal eens kijken of er verkleurde plaatjes in zitten. Zijn er een paar? Ik zal die eruit halen. Oké, dit ziet er anders wel oké uit. Oké. Ik merk dat ik heel vaak oké zeg. En voilà. Ik ga er eens moeten op letten om het minder te zeggen, maar ja, het gebeurt ja, sneller. Allee, ja, het gebeurt zo snel automatisch. Bij deze zijn er ook een aantal verkleurde blaadjes.
echt. Oké, en dan ja, een ander stukje. En ik zal er een foto van tonen. Hier ergens. Nee, wat zei ik? Het waren geen stekjes, het waren zaadjes. Ik had zaadjes gekregen, was een cadeautje en dat waren zaadjes van zonnebloemen. En dat waren zo van die kleine zonnebloemen. En ja, die groeiden echt super snel, die zaadjes. Ik had eigenlijk een video gemaakt, zo een maand terug of zo, of langer. Maar de audio was niet zo goed of zo. En ja, ik ging toen al eigenlijk een update geven van de plantjes. Maar omdat de audio niet zo super was, ja, ging ik het dan een andere keer doen. Dus het heeft zijn mooie periode gekend, maar ja, uitgebloeid. En ja, ik wou toch nog iets tonen met een foto. Dus wat is er nog? Deze. En dat vind ik een hele mooie plant ook. De olifantsoor. In een potje met voetjes. Er zijn onlangs bij deze plant ja, zo 2 nieuwe blaadjes uitgekomen. Dus als de plant groeit en er komen nieuwe blaadjes uit, is dat een goed teken. En dat wil zeggen dat de plant zich goed voelt. En dan ook op een goede plaats staat in het huis. Alright. Wat is er nog? Nog een ander stukje. En dat is deze hier. Van de Dracaena plant. Had ik een aantal stekjes genomen. Want ja, het was eigenlijk, de plant had wortelrot. En de stekjes hebben het overleefd. Dus het zijn 3 stekjes die ik in 1 pot heb gestopt. En ze zijn eigenlijk ook heel goed aan het groeien. En de wortels zijn ook heel goed aan het hechten aan de potrot. En goed aan het groeien ook. En ik heb die gisteren water gegeven, dus die kan eventjes verder. Alright, en wat is er nog? Hier nog een plantje van de Peperomia familie. En hier zitten een aantal verkleurde blaadjes, zie ik. En die zal ik er ook eventjes eraf doen. Het zijn zo precies tentakels dit. Zo gevaarlijk of zo.
Oké, die ziet er al veel beter uit nu. En dan nog een ander plantje uit de collectie. Is deze. En ik weet niet of dit ook een plantje is van de Peperomia familie. Dat weet ik niet. Kleine, zattige blaadjes. En die moet ik ook eens water geven, zie ik. Ja, droog, vrij droog. Kijk, die ziet er zo uit van dichtbij. Zatte kleine blaadjes. Voilà, en dan is er nog één plant, een stekje eigenlijk, en die ga ik hier tonen. Dus het zijn stekjes van de Maranta plant. En ze doen het eigenlijk heel goed, ze zijn mooi aan het groeien. Maar de plant heeft last van roofvliegjes en die is momenteel in quarantaine, dus daarmee een foto, want ik dacht van ik zal hem hier ook tonen, maar ik had zoiets van Jolien, dat is niet slim als je hem hier zet bij de andere plantjes, want dan gaan de roofvliegjes over naar de andere plantjes. Maar dus het ding is dat die plant superveel roofvliegjes heeft. En roofvliegjes zijn zo irritant, echt zo verschrikkelijk annoying. En het ding is dat roofvliegjes die houden van vochtige potgrond. En als je planten hebt, vooral tropische planten, hebben daar last van. Omdat je bij tropische planten zo de potgrond licht vochtig moet houden. Ja, dat trekt roofvliegjes aan en voor je het weet ontploft het en zijn er een hoop roofvliegjes. Maar ik ga eens proberen. Een natuurlijk middel tegen roofvliegjes zijn blijkbaar aaltjes. En dat zijn zo zakjes die je kan kopen en dan moet je dat mengelen in water. En dan moet je dat geven aan de plant die last heeft van roofvliegjes. Maar aaltjes zijn dus eigenlijk zo heel kleine wormpjes. En die eten de larven op van de roofvliegjes. Dus eigenlijk is dat een soort van een kuur dat je geeft aan de plant. Dus ik zal het eens proberen volgende week. En een andere tip, moest je last hebben van roofvliegjes, bestaan er blijkbaar zo van die plaatjes. En dat kan je zo om in potgrond stoppen. En die plaatjes zijn vaak heel van kleur. En dat trekt roofvliegjes aan blijkbaar. En die plaatjes die plakken dus eens ze daarop zitten op die plaatjes, kleven ze eraan vast eigenlijk. En blijkbaar is dat iets wat heel goed zou helpen tegen roofvliegjes. En ik zal er dan ook geven aan de andere plantjes van